We voelen ons alleen. Een kille ruimte die we vullen met een rommel om ons heen. We willen hebben. We willen kopen. En meer is nooit genoeg. De consument hier is de dader die de mens in ons verjoeg. Melancholisch kijk je toe, maar je doet er zelf aan mee. Grote gaten in de ozon, plastic soep in onze zee. En toch is dit waar je thuis hoort. Dit is waar je hoort te zijn. In een wereld die kapot gaat, voel jij je machteloos en klein. Als een kind dat niet gewenst was. Als een kind dat niemand hoort. Als een kind dat wilde voelen, maar hier bruut in werd verstoord. De maatschappij waarin jij groot werd, bleek uit leugens te bestaan. En nu het web steeds verder afbreekt, zakt de grond recht onder je vandaan. En nu alles op zijn plek valt, val jij diep in een gat. Wanhopig zoekend naar een antwoord, de richting van het juiste pad. Maar onthoud daar diep beneden, dat pad dat loop je niet alleen. In gedachten ben ik bij je, met twee armen om je heen. Al weet ik niet wie er nu luistert, en dus ook niet wie jij bent. Toch voel ik een soort connectie. Met een mens, geen consument.